Welkom bij de Metamorfose podcast. Mijn naam is Iris Sturgeon en je bent terechtgekomen in de mid-season aflevering van seizoen 2 van deze podcast. Seizoen 2 gaat, voor het geval je de eerdere afleveringen niet hebt gehoord, over spiritualiteit. Ik heb tot nu toe 5 spiritual practitioners gesproken. Ik heb ze geïnterviewd en daarnaast ben ik met hun in een sessie gegaan, of heb ik een sessie ondergaan. Het zij een healing of een reading of een coaching. En daar heb ik heel veel van geleerd. En met deze aflevering wil ik jullie graag een beetje meer vertellen over de achtergrond. Over mijn achtergrond op het gebied van spiritualiteit. Waar ik begonnen ben. En wat dit allemaal aangewakkerd heeft. En daarnaast wil ik aan de hand van wat soundbites van mijn gasten vertellen wat ik daarvan geleerd heb en wat ik opgestoken heb. Maar ik denk nog belangrijker wat ik met jullie wil delen is mijn interne monoloog. Misschien ken je dat wel, dat je ergens naar luistert en dat je denkt ja, het zal allemaal wel. Dat heb ik ook op het gebied van spiritualiteit. Het wordt minder omdat ik meer begrijp natuurlijk inmiddels. Er is altijd een stemmetje dat zegt, ja, is dat nou wel zo? Of wat betekent dat dan? Of woe, wat een spirituele gedoe allemaal. Zonder daar wat aan af te doen, want nogmaals, ik heb mijn gasten inmiddels heel hoog zitten en ik heb er heel veel van geleerd, wil ik jullie toch daar graag in meenemen. Het gaat ook van wat is het effect van wat mensen zeggen en wat draagt dat bij aan mijn metamorfose. Hè? Ik noem het een metamorfose. Het is de Metamorfose podcast. Mijn website heet ook metamorfose.nl en dat gaat ook over opnieuw geboren worden. En dat is helemaal mijn thema op dit moment. Nou, als je daar meer over wil weten, dan kun je op mijn website ook mijn e-book lezen over mijn metamorfose, wat meer context geeft. Wat heeft me verrast tot nu toe als je het hebt over spiritualiteit? Wat is de grootste takeaway die ik tot nu toe heb gehad? En waar voel ik dat dit heen gaat? Nou, dit wil ik jullie allemaal graag vertellen in deze mid-season aflevering. Dus ga lekker achterover zitten en luisteren. En mocht je er behoefte aan hebben, laat me vooral weten wat je ervan vindt. Als iemand mij 5 jaar geleden had verteld dat ik nu een podcast zou maken over spiritualiteit, dan had ik je waarschijnlijk wat wazig aangekeken. Want ik had er niet veel mee. Ik had er ook niet veel tegen. Het was gewoon niet in mijn orbit. En ik was getrouwd met een wetenschapper toen. En als je iets wetenschappelijk niet kon bewijzen, dan bestond het niet. Was zo de gedachte. Dus ik kwam er ook niet mee in aanraking. Nou, vanaf 2017 is mijn leven nogal een rollercoaster geworden. En zoals je dat vaak ook hoort bij anderen, dat hoor ik nu ook in de interviews die ik hou met de spiritual practitioners, is er vaak ook wel een aanleiding om in beweging te komen. Nou, dat was voor mij toen. In 2017 ben ik gescheiden. In 2018 ben ik Andros tegengekomen. En Andros is wel spiritueel, dat helpt ook al. Wat spiritualiteit voor hem is, dat zal ik later even op ingaan. In ieder geval had ik mijzelf een retreat cadeau gedaan in Italië. En best wel een mooi luxe retreat, maar ook met yoga, meditatie, met vegetarisch eten, bovenop een berg in Italië in een fantastische locatie. Echt Canzone in de happiness, daar had ik het ook uit trouwens, uit de happiness. En ik was daar met, uit mijn hoofd, 10 mensen. Vormden wij een groep Nederlanders en wij kwamen allemaal daar om iets te doen. Dus dat was een soort van, therapie was een zwaar woord, maar er zaten wel ook spirituele practitioners bij die ons begeleiden. Dus de dag die startte met yoga, meditatie en daarna gingen we lekker ontbijten en even lekker in het zonnetje zitten. En dan terug naar een zaal, we hadden een eigen zaal en daar hadden we allerlei verschillende sessies. En een van die sessies, dat is wel belangrijk om hier te melden, was dat wij aan de hand van 7 stippen op de vloer op de 7 verschillende chakra's moesten stappen. Nou, de eerste interne monoloog die ik hier kan benoemen is dat ik dacht, ik ga op een stip stappen en dan gebeurt er iets.
Ik stond wel trouwens wel overal heel erg voor open die week. Dus ik had wel zoiets van, nou, ik ga het allemaal meemaken. Maar een rode stip op de grond en dan moest je voorstaan voor je eerste chakra. Ik wist amper wat chakras waren, maar goed, dat had ik die week dan wel geleerd. En dan moest je in de eerste chakra stappen en voelen wat er daar gebeurde. Dus echt voelen in je lijf. En er stonden dan één of twee van die begeleiders bij. En dan kon je vertellen wat je voelde en dan kon je je volgende chakra stappen. Nou, zoals ik alles doe in mijn leven, snel, wilde ik dat ook snel even doen. Eigenlijk ook omdat ik gewoon niet de connectie daarvan zag. Maar ik zag wel bij andere mensen die voor mij in die stippen gingen staan wat gebeuren. Afijn, lang verhaal kort. Iris stapt in de hartchakra, tenminste dat wil ik. En ik sta daarvoor en ik kon gewoon letterlijk mijn been niet optillen. Ik kreeg het niet voor elkaar om op die stip te gaan staan. En dat zijn dan van die dingen dat je denkt, ja, je kan een hele sterke interne monoloog hebben van dat het allemaal zweverig is en vaag. Maar daar gebeurde echt letterlijk datgene wat ik nodig had om in beweging te komen. Ik kon namelijk niet die stap zetten. Hartchakra, hè, weet ik inmiddels, is liefde, maar ook zelfliefde. Betekende blijkbaar wat. Uiteindelijk ging ik erin staan en viel ik om. En viel ik op de grond en moest ik heel hard huilen. Nou, als een scene from a movie. Enigszins ongemakkelijk kwam ik weer overeind. Ik werd toen begeleid. Volgens mij stond Bobba bij me. Bobba luisterde, dat weet ik zeker. Daarna hebben we het ook nog wel even over gehad. Ik heb het riedeltje afgemaakt. En ik belde naar Andros en ik vertelde wat gebeurd was. En die zei letterlijk, laat me raden, dat was de hartchakra. Toen zei ik, ja, dat klopt. Toen zei hij, ik vroeg aan hem, ja, wat moet ik nou? Want ik wilde het meteen duiding geven en oplossen. En die zei, nou, laat lekker voor wat het is. Als we thuiskomen, dan hebben we het wel over. Maar probeer nou maar gewoon lekker daar in het moment te blijven. En het over je heen te laten komen. En zo geschiedde. Het ging dus heel duidelijk over zelfliefde. En dat is niet dat ik niet in staat was om goed voor mezelf te zorgen. Maar tot op zekere hoogte. En daarmee ben ik mijn spirituele reis ingezet. Heb ik mijn spirituele reis ingezet en ben ik op zoek gegaan naar antwoorden. Impliceert ook wel dat er een lagere is. Ja, ja. Dat is denk ik ook zo. Dat is een goeie. Dus ik probeer het wel heel zuiver te houden ook. Hè, door echt eerlijk te zijn naar mezelf. En ja, ook wel te zorgen dat ik zelf heel goed geaard ben. Dat ik niet zomaar dat ga doen. Maar dan, ja, dan krijg ik wel de behoefte om bijvoorbeeld geluid te gebruiken. Hè, een drum of... Is het een sensatie? Is het iets wat je voelt? Of... Ik hoor geen stemmetjes of zo, hè? Soms zou ik wel willen, zeg nou gewoon even duidelijk wat er is. Het is wel zo handig. Ja. Ja. Nee, het is echt een weten. Hm. Het is een weten of een drang om ergens naartoe te gaan. Op dat lichaam. Hè? Soms als ik aan het masseren ben, dan heb ik de schouder gedaan en dan ga ik naar een ander gebied van het lichaam. En even later zie ik weer. Mijn eerste gasten was Imelda Hutten. Imelda is shiatsu-therapeute en woont 3 deuren bij mij vandaan. Ik ging al naar Imelda toe voor shiatsu-therapie, shiatsu-massages. Echt geweldig, een aanrader. En ik ging daarheen omdat ik inmiddels thuis kwam te zitten met volgens mijn therapeut een PTSS en een depressie. Of een burn-out, hoe je het ook noemen wil. In ieder geval, er was te veel gebeurd in mijn leven in te korte tijd. Na een zeer intense huwelijk en de echtscheiding. Vervolgens het overlijden van René. Andros leren kennen. Ik had een internationale baan. Ik vloog de hele wereld over. Was eigenlijk helemaal niet gelukkig daar. Er waren ook een aantal vervelende dingen gebeurd. En dat alles bij elkaar leidde ertoe dat ik thuis kwam te zitten. En naast psychotherapie heb ik die massages genomen. Nou, als we dan even, niet om er nou een drama van verhaal van te maken, maar dan heb je in ieder geval wat context. Als ik nou 1 ding geleerd heb daar bij Imelda, dat is wel dat het lijf heel veel kan oplossen. Zoals ik zei, ik ging naar psychotherapie. Prima, denk ik. Maar dat is veel praten, tegenover iemand zitten, iemand aankijken en proberen dingen te processen. Bij Imelda lag ik op de bank.
En zij masseerde mij via de meridianen om ook energiebanen vrij te maken. Maar ook andere dingen. Ze gebruikte klankschaal, de trommel. En die trillingen maken heel veel los. En ik kan me één sessie herinneren dat ik alleen maar heb liggen huilen. Maar gewoon ongegeneerd, snot op de grond, liggen huilen. En er werd niet gesproken. We hebben het verder ook eigenlijk niet heel erg bij stilgestaan. Maar dat heeft zoveel opgeruimd voor mij. En ik wil de psychotherapie geen geweld aan doen. Maar ik denk dat het echt een paar sessies op dat gebied gescheeld heeft. Dus wat heb ik bij Imelda geleerd? Het lichaam nemen als vertrekpunt. Dat je niet alles hoeft te doen met het hoofd. Sterker nog, dat ga ik ook wel in de andere sessies leren. Dat hoofd veel minder hard hoeft te werken. Als je het lichaam meer laat werken. Dat heb ik geleerd van Imelda of bij Imelda. En daarnaast wat zij als persoon meebrengt, het helder weten. Hè, dus ik heb al onderscheid gehoord in helder weten, helder voelen, helder zien. Misschien zijn er nog meer helder afdelingen, maar daar ben ik dan nog niet beland. Maar dat was in ieder geval ontzettend interessant. En ik kan echt iedereen zo'n massage aanraden, omdat je daarna echt heel krachtig voelt en heel ontspannen. Nee. Het is niet zo als ik dit doe, dan ben ik spiritueel. Of als ik dit, wat toevallig dan onder het spirituele pad valt. Als ik dat maar doe, dan kom ik wel waar ik zijn moet. Dus het is absoluut geen kunstje. Nee. Ik geloof echt dat er vele wegen zijn in spiritualiteit. Het is wel heel grappig, want ik heb er echt nog soms wel last mee van het woord spiritualiteit. Ja, omdat het inderdaad weer zo'n label lijkt te zijn. Ik geloof echt dat het een state of being is. Dus wie je bent, wie je in essentie bent. En daar zo dicht mogelijk weer naar terugkomen. En hoe je dat doet. Yeah. Voor de ene is het wandelen. Voor de andere is het heel hard muziek luisteren bij wijze van. Waarom zou dat geen spiritualiteit zijn? Mijn tweede gasten was Marielle de Leeuw. Ook wel bekend op Instagram als Sterrenvrouw. Overigens zie ik op Instagram heel veel voorbij komen op het gebied van spiritualiteit. En ook daarin vind ik wel mijn weg om dingen te ontdekken over bijvoorbeeld manifesteren. Waarvan ik echt ontdekt heb dat werkt. Dat vind ik echt geweldig. Daar ga ik later nog wel wat meer over vertellen. In ieder geval, Marielle die heeft het over twee dingen die ik eruit gehaald heb die voor mij heel opvallend zijn. En dat is dat het is een state of being. Het is niet dat je volgens mij een aangeleerd trucje, hè, spiritueel zijn. Het is een state of being. En het belangrijkste daarbij is dat je terugkeert naar wie je in essentie bent. En daarin herken ik mijzelf heel erg. Omdat ik, nu ik deze reis al 2 jaar volg en de laatste tijd iets versneld, dat ik echt wel terugkom bij de oude Iris. Ik ben weer creatief. Mijn tempo is veel lager, wat trouwens voor mij echt nodig is en ook goed is om dit te kunnen doen. Waardoor ik ook beter kan afwegen wat ik wil en wat goed is voor mij. Maar aan de andere kant, door dit te doen, trek ik ook wel weer mensen aan en gelegenheden aan, komen er dingen op mijn pad die hier heel erg bij passen. Dus ook heel erg wat je uitzendt, trek je wel weer aan. Ze noemen dat law of attraction of manifesteren. Met name dat manifesteren kan ik me heel erg vinden. Dat werkt echt. Misschien dat ik straks nog wel wat meer over vertel. Maar even terug naar Marielle. Wat Marielle bij mij heeft gedaan is een reading. En een reading is eigenlijk een soort helderziende lezing van je energie. En sommige mensen noemen dat een aura reading. Maar Marielle gebruikte kaarten daarvoor, tarotkaarten en orakelkaarten. Interne dialoog bij mij is op dat moment, hè, of was op dat moment, en dan leg je een kaart neer en dan weet je wat de bedoeling is. Nou, een paar dingen over kaart lezen. Daarbij inmiddels trek ik ook voor mezelf heel vaak een kaart. Dat, in eerste instantie gaat dat heel erg over energie. En ik moet je echt zeggen dat de kaarten die Marielle voor mij gelegd heeft,
mij echt een stap verder hebben geholpen. Heel erg treffend. Een van de belangrijke dingen die eruit kwam is heel erg over het pad wat ik nu volg. De dingen die ik nu doe, dat ik die nog meer mag ownen. Dat ik nog meer mag laten zien en zekerder mag zijn van mijn talenten op dit gebied. Nou, dat doe ik dan ook bij deze, zeg maar. Een andere, en dit was na de uitzending, Maria legt een kaart. En dat was een kaart met een soort van twee eilanden en op ieder eiland stond een vrouw. En toen zei ze, toen ze die kaart trok, daar kom ik straks op terug. En ik heb dat geloof ik niet in uitzending 2 terug laten horen. Maar dat was voor mij een hele belangrijke boodschap die zij doorgaf. En dat is, ik ben bonusmama. Ik deel Khalil natuurlijk met zijn moeder. Of zijn moeder eigenlijk anders gezegd. Hè? Zijn moeder deelt hem met mij. En daar zit een bepaalde energie op die best lastig is. En daar ga ik verder niet over uitweiden nu. En wij kunnen het oké met elkaar vinden. Daar gaat het niet over. Maar je hebt een bepaalde betrokkenheid bij elkaar die je anders niet zou hebben. En die leidt toch tot allerlei ideeën over opvoeding. Over hoe zij het doet met Khalil, hoe wij het doen met Khalil, et cetera. En de boodschap die zij mij daarin gaf, was heel treffend van, joh, weet je, het enige wat jullie delen met elkaar is dat kind. Jullie hebben allebei je eigen eiland. Hij doet het zo in Elst. Hij doet het op die manier bij haar. En het is zijn pad om daar uiteindelijk straks uit te kiezen wat voor hem het beste is. Dus laat het zoveel mogelijk los. En ik heb sinds die tijd zo'n rust op dit stuk. Nou, dat is echt geweldig. Soms heb je gewoon net even iets nodig, een eye-opener op dat gebied. Dan kunnen andere mensen dat tegen je zeggen. Maar de manier waarop deze kaart werd gelegd en waarop deze informatie bij mij binnenkwam, was voor mij heel erg helend. Maar dan kom je in een soort kokon terecht van ja, en daar groei dan je wel, in. Ja. En dan ben je dus inderdaad, daar ga je in transformeren, in die kokon. Yeah. Ben je eigenlijk aan het groeien en het groeien in het besef van, ja, wie ben ik dan wel? Yeah. En niet eens misschien ook nog wie ben ik, maar waar ben ik nou eigenlijk op mijn pad? Waar zit ik nou eigenlijk? Zit ik wel op mijn eigen pad? Of ben ik dat pad van al die mensen in mijn omgeving aan het leven? Yeah. En er zit natuurlijk ontzettend veel angst op. Want het gaat natuurlijk ook over dat ego dat wil handhaven. Dat ego wil veiligheid. Yeah. En er zijn eigenlijk twee crisissen. Dat is dus ook echt psychosynthese. Het ene crisis is, dat noemen we de cry for meaning. Dat is het ego die inderdaad wel, die heeft zich volgegeten. Dus dat is die rups. Je hebt je volgegeten, maar zoals ik net vertelde, je gaat een leegte ervaren. En dat is eigenlijk de honger van de ziel. Dus je bent eigenlijk niet meer bezield. Ja. Nou, en dan die ziel, die roept jou. Die zegt, jij moet nog veel meer potentie verwezenlijken. Jij hebt nog heel veel andere dingen te doen. Maar het ego zegt, nee, want ik heb blijven bij het vertrouwen. Blijven bij het vertrouwen, prima voor precies. En nu weet ik hoeveel geld ik verdien. Ik weet dat ik een huis heb. En ik moet meer hypotheek betalen. Ja. Ja, dus dat is een spanningsveld. Mm. Nou, dus maar op een gegeven moment kan je bijna niet anders meer dan, zeg maar, gaan luisteren naar die roepen van de ziel. Ja, klopt. Of het gaat. Ja. Mijn tweede gasten was Monique van der Weijden en je hoorde een fragment waarin zij vertelt over de overgang. In haar geval praat en schrijft ze over de magische overgang. Naast de overgang hebben we het over nog heel veel andere dingen gehad. Zij vertelt over psychosynthese, dat vond ik heel interessant, daar wist ik niet van het bestaan, maar dat is een soort psychologie plus de ziel. Even kort samengevat, waar we het heel lang over hebben, over systemisch werken en opstellingen, ook super interessant, maar het stukje van de magische overgang heb ik eruit gehaald, omdat ik dat zo interessant vind om meerdere redenen. Zij beschouwt de overgang. Dat geldt ook voor mannen, maar het is natuurlijk veel nadrukkelijker aanwezig bij vrouwen vanuit spiritueel oogpunt, ook als een soort wedergeboorte.
Dus ik heb de Metamorfose podcast. Mijn symbool is de vlinder. Alles staat in het opnieuw geboren, in het teken van opnieuw geboren worden. En dat heeft zij ook met de magische overgang. Dat beschouwt ze ook vanuit opnieuw geboren worden. En een van de quotes die zij gebruikt, die ik ontzettend treffend vind, is: het eerste deel van ons leven willen we iemand worden. En het tweede deel van ons leven willen we onszelf worden. Hè? En als je kijkt naar waar je doorheen gaat, dan is het denk ik voor heel veel vrouwen herkenbaar. Wat we bespreken is dat het zo onbekend is en dat artsen heel veel vrouwen burn-out verklaren en aan de antidepressiva willen, terwijl het heel vaak te maken heeft met de overgang. En het is haar missie om daar iets mee te doen en ze geeft daar gratis workshops over en je kunt gratis een e-book daarover downloaden, wat ik je echt kan aanraden. Super interessant. En naast ons prachtige gesprek hebben we ook enorm gelachen. Het was een geweldige bijeenkomst. Ja, en wat ik daarvan meeneem is toch wel hoe intens die periode voor mij was. En dat ik inderdaad ook beslissingen nam en ook niet lekker in mijn vel zat. En niet rekening hield met het feit dat dat zou kunnen komen door de overgang. En als je het bekijkt vanuit haar perspectief en vanuit spiritueel inzicht, dan kun je er veel meer mee doen en veel meer genieten van die wedergeboorte. Dus ik zou je echt willen aanraden, luister naar aflevering 3 met Monique van der Weijden. En als je er meer over wil weten, ga gewoon even naar haar website of Google op de magische overgang. En dan vind je alles wat zij daarover schrijft en wat ze daarvoor aanbiedt. Het is een beetje een reclamepraatje, maar ik geloof echt in haar missie. En ik snap met terugwerkende kracht veel meer over hoe die periode, wat die periode voor mij heeft betekend. Wat gebeurt er? Ik stel me dan telepathisch af, stem ik me op hem. En dan ga ik in verbinding met ze en dan ga ik in gesprek met ze en ga ik ervaren hoe zij zich voelen, wat er aan de hand is, welke emoties er zijn. En daar kan ik hun dan nog soms een stuk in begeleiden, voordat ze naar het lichaam. En zie je dan letterlijk iets? Zie je een vorm, een kleur, een... Ik zie personen letterlijk staan. Oh, okay. Ik zie ook hun uiterlijk. Soms zie ik bijvoorbeeld een donkerte en dan ga je als het ware dieper inzoomen en dan zie je op een gegeven moment echt hun gezicht en hun uiterlijk. Ja. Je voelt hun karakter, je voelt wat er precies speelt. En soms moet er nog iets uitgewerkt worden. Mm. En zo kunnen ze dan naar het licht gebracht worden. We zijn inmiddels aanbeland bij aflevering 4 bij Calista Fontijn. En ik voel me gedurende deze spirituele reis, als ik het zo mag noemen, seizoen 2 van de Metamorfose podcast, een soort twijfelende Thomas. En voor wie hem niet kent, twijfelende Thomas is een scepticus die weigert te geloven zonder direct persoonlijke ervaring. En dat is een verwijzing naar de apostel Thomas, die weigerde te geloven dat de herrezen Jezus aan de 10 andere apostelen was verschenen, totdat hij de wonden kon zien en voelen die Jezus had opgelopen op het kruis. Nou, zo dramatisch wordt het niet bij mij, maar ik merk wel met iedere uitzending wat ik ook eerder zei, hè, je hebt die interne dialoog en hoe nieuwer het voor me is, hoe spannender en hoe meer ik de behoefte heb aan een soort bevestiging. En ik ben daarom heel blij en heel dankbaar dat al mijn gasten naast hun interview een sessie met mij gedaan hebben om mij ook te laten ervaren. Nou, zo ook Calista. Je hoorde het fragment waarin zij vertelt hoe het voor haar is, waarin ik haar vraag hoe is het nou als je zo'n healing doet en wat gebeurt er dan als er dingen zich aandienen bij jou? Waarbij zij dus ook vertelt dat ze letterlijk mensen ziet, en dat heb ik inmiddels ook van anderen gehoord, gezichten ziet, karakter zelfs kan onderscheiden, eigenschappen, maar ook kan zien wat er nog te doen is. En dat allemaal nog steeds in termen van energie. Of dat het door energie wordt doorgegeven. Het was ook wel weer mijn ja-ja-momentje.
Totdat Carlista mij uitnodigde, en ik heb daar ook iets over verteld in die uitzending, totdat Carlista mij uitnodigde om een healing te doen met mij. Die hebben we toen niet opgenomen, want ze voelde zich vrijer als we dat niet deden, maar dat was niet nodig. Ik kon het allemaal daarna heel goed terughalen. En ja, op dat moment heb ik dus een overledene naar het licht gebracht. Nou, luister vooral naar die uitzending als je daar meer over wilt weten. Ja, hoe het werkt, nog steeds hoor. Ik probeer inmiddels te kijken of ik een aura zie. Voelen gaat wel en er worden wel steeds meer dingen mij duidelijk. Ik zal straks nog wel iets meer over vertellen. Maar zie niet. Ik zie echt geen kleuren. Ik zie geen licht om mensen heen. Wie weet gaat me dat ooit lukken. Ik ben daar nou niet ook nog niet voor in de leren of dat aan het oefenen. Ben er wel heel nieuwsgierig naar. Maar we hebben dus iemand naar het licht gebracht. En dat ging ook via dingen visualiseren en voelen en via energie. En wat ik ervan kan zeggen is dat, ja, werkt het niet, dan helpt het wel. Of andersom, ik weet niet meer precies hoe dat spreekwoord is. Maar ik voelde me daarna geweldig en nog steeds. Omdat het voor mij een enorme opluchting was en een enorme bevrijding. Dus in die zin is ja, daar toch wel bij mij die nieuwsgierigheid ontstaan. Ja, hoe werkt het dan precies? En kan ik dat dan ook? Nou, ik ga er nog geen opleiding in volgen. Daar ben ik nog helemaal niet in toe. Want ik ben ook nog wel op reis. Hè. Ik ga nog meer mensen spreken en ik ga er nog meer over delen met jullie. En ga eens doen wat je leuk vindt. Nee. En voor mij is dat heel vaak tweede chakra. Dat is je werkelijke levenskracht. Dat is je passie, je creativiteit, je seksualiteit. Daar zit zo'n power. Dat zit laag, hè? Dat zit ja, dus dat zit tussen je middenrif en je schaambeen. Ja. Eigenlijk, hè, je onderbuik. Dus ik werk heel veel met die chakras. Mm-hmm. Wat ook voor de luisteraar, wat chakras zijn? Ik zie het gewoon als energiecentra. Die eigenlijk dus vanuit het etherische, vanuit de energetische wereld werkt dat door op je fysiek. Mm. Hè, dus een tweede chakra, dat is dan bijvoorbeeld weer verbonden, hè, bij vrouwen met eierstokken, bij mannen met de prostaat en de ballen. Of eerste chakra is weer verbonden met de bijnieren. Dus zo werken die thema's door, hè. Nieren, veiligheid. Ja, dat in de Chinese geneeskunst ook. Mm-hmm. Dus zo vertaal ik dat. Dus eerste chakra is veiligheid, tweede chakra is levenskracht, derde chakra is je energieverdeler. Ja, dit is je maag, alvleesklier. Dus ze werkt middels hormonen werkt het allemaal door op je fysiek. Ja. Nou, tweede chakra maakt het dus wakker. Passen, genieten. Ga dansen. Ga creatief zijn. Ga tekenen. Ga schilderen. Ga boetseren. Ga schreeuwen. Ga zingen. Mm. Wat vind je leuk? Wat vond je leuk als kind? Ja, maar ik moet toch gaan werken? Ja, what the fuck, heb ik dan echt zoiets. Hou op met dat werken. Ja. Zorg ervoor dat je plezier hebt, want als je plezier maakt, dat wordt je werk. En dan last best het gesprek met Hans van de Bomen. Een heel openhartig gesprek, enorm van genoten. Een instant klik ook met hem, eigenlijk met al mijn gasten, maar de enige man in het gezelschap tot nu toe. Dus mochten er nog spirituele mannen zijn die graag hun verhaal willen doen, dan nodig ik jullie van harte uit om contact met mij op te nemen. Ik vind het ook leuk om het vanuit de mankant te bekijken. Wat ik heel mooi vind aan het gesprek van Hans en waar ik me heel erg in kan vinden, is de manier waarop hij praat over passie en werken met passie. Ik ben daar zelf ook heel erg mee bezig in mijn omscholing, als je het zo mag noemen. Hè, vanuit mijn werk in de HR, wat ik ook nog steeds wel doe, projectbasis, maar op kleinere schaal, ben ik toch bezig met het vinden van mijn dharma, zoals Jay Shetty dat zegt in Living Like a Monk. Dat is daar waar purpose en passie samenkomen. En als je dat doet, dan doe je het altijd goed. En ik weet dat het een luxe is dat leven vanuit je passie en werk vanuit je passie is niet iedereen gegeven. Maar ik streef er wel naar en ik vond daar heel veel herkenning in bij Hans. Hij is ook lekker down to earth. De fuck you's zijn af en toe niet van de lucht, maar dat is ook helemaal prima. En hij heeft het als vertrekpunt, neemt hij de chakra's. Chakra's als levenskunst, hè, de levenskunst zoals hij dat ook beschrijft in mijn uitzending, vond ik super mooi. Uiteindelijk geeft Hans mij een combinatie van een reading en een healing. Heel herkenbaar voor mij, de dingen die daar gebeuren. Heel eenvoudig, daar zit dan ook wel weer voor mij de verwondering.
en de bewondering. En de verwondering zit hem in het feit dat hij zegt, ga rustig tegenover me zitten. Adem 3 keer heel diep in en uit en zeg 3 keer je naam en je meisjesnaam. Overigens een hele interessante. Ik heb nooit veel contact gehad met mijn meisjesnaam. Hè. De naam van mijn vader, dat heeft me ook wel aan het denken gezet. Daar zit nog een stuk wat ik aan te kijken heb. Er zijn 2 dingen daar opvallend in. Ten eerste, ik ben nooit heel erg gek geweest op die naam. Maar ik had best wel een oké band met mijn vader, hoor. Daar gaat het niet om. De andere hele opvallende is, toen mijn ouders gingen scheiden, ik woon in Elst, vertrok mijn vader naar Helmond. Of all places. Daar hadden we helemaal niets mee. Daar hadden we zelfs geen familie wonen. Het was altijd ook een enorme drag voor mijn zus en mij om op zondag helemaal naar Helmond te reizen. Dat was met openbaar vervoer iets van 5 uur reizen. En nu haal ik iedere vrijdag Khalil op bij zijn moeder in Helmond en breng ik hem op maandag weg. En rijd ik dus altijd langs die flat van mijn vader. Mijn vader leeft al 12 jaar niet meer. En je vindt het altijd eigenlijk best leuk als ik er langs rijd, dan zwaai ik even, hey papa. Maar daar zit nog wel een stuk. En dat heeft hij gezegd. Dat kwam natuurlijk deels ook naar voren uit mijn reading bij Marielle. Zo van dat Helmond stuk, joh. Weet je, daar moet jij nog wat mee. Je bent niet voor niks daar nu. 2 keer in de week, hè, rij je daar doorheen. Dus dat vind ik super interessant. Wat Hans zegt, wat hij doet, vind ik heel mooi. Mensen bij hun eigen wijsheid brengen. En het gaat over je 7e chakra en je connectie met oorsprong. Daar heb ik ontzettend veel plezier gehad in dat gesprek en heel veel van geleerd. Dus ik nodig je van harte uit om, als je dat nog niet gedaan hebt, om ook naar de uitzending te luisteren met Hans van den Bomen. Tot zover mijn mid-season aflevering. De aflevering waarin ik jullie heb mee willen nemen in wat heb ik geleerd tot nu toe van de eerste 5 gasten die ik heb gehad in de podcast. Ik heb jullie meegenomen in mijn interne dialoog. Soms zei ik volgens mij monoloog, maar dat moest natuurlijk dialoog zijn. En ik heb jullie kennis laten maken met mijn doubting Thomas. En ik ben benieuwd of jullie je daarin herkennen. Hè? Je bent op spirituele reis of op een andere reis. Je leert bijvoorbeeld een nieuw beroep of in de psychologie dingen. Dat je aan de ene kant er heel nieuwsgierig naar bent en je aan het ontwikkelen bent. En hè, dus zeker dingen zijn die nu al heel anders voor mij zijn dan een half jaar geleden of een jaar geleden. En aan de andere kant altijd dat stemmetje. En daar is ook niks mis mee, denk ik. Een stuk nuchterheid die ik behoud. Laat ik even zo voor mezelf spreken, waarbij ik toch met beide benen op de grond blijf. En me ook gewoon gerust afvraag van wat zou voor mij nu wel werken en zou voor mij nu niet werken. Ik zou nu bijvoorbeeld nog niet een opleiding tot medium doen of transhealing. Daar hebben we wel over gehad met Calista bijvoorbeeld, maar ik denk dat of er niet komt of dat te vroeg is voor me. Aan de andere kant, waar ik wel heel erg mee bezig ben en waar ik me in kan vinden en waar ik ook op terug zou komen, is het manifesteren. Het is me natuurlijk echt al een paar keer achter elkaar overkomen dat ik dingen heb geroepen. Zo van, wat ik heel graag zou willen manifesteren, waar ik aan toe ben. Iets wat ik graag zou willen op mijn pad en wat ook daadwerkelijk is gebeurd. Ik heb een keer een workshop manifesteren gevolgd, waarbij je alle stappen doorloopt en ook visualiseert en ook echt invoelt wat je nodig hebt. En en als het dan ook daadwerkelijk gebeurt, is gewoon super gaaf. Het is niet gezegd dat altijd nu gebeurt, maar ik heb bewijs voor mezelf dat het echt gebeurt. Ik heb ook eigenlijk al mijn gasten wel gevraagd, en dat kun je terug horen in de afleveringen, van wat zou je mij of anderen met mij adviseren op een spirituele reis? Welke stappen zouden wij kunnen nemen? Wat zou je ons adviseren? Dus als je daar benieuwd naar bent, luister ook zeker naar de afzonderlijke afleveringen. Een ander ding waar ik op terug zou komen, waar ik het in het begin over had, is de spiritualiteit van mijn man. Omdat spiritualiteit is natuurlijk ook een containerbegrip. Daar past ook van alles in, van mediteren tot chakra's, tot transhealing, readings. Al die andere dingen die ik tot nu toe heb genoemd. Voor de een die leeft spiritueel, de ander raakt een aantal dingen aan.
Wat de spiritualiteit, zoals ik het bij Andros heb leren kennen, is een paar dingen die voor hem, ja, het, voor hem is het gewoon een gegeven. Maar waar hij heel goed in is, is afstemmen. Ook wel manifesteren, maar nog meer aandacht besteden aan de tekenen van de universe, the signs of the universe, zoals hij dat altijd zegt. Hij ziet gewoon wel dingen gebeuren of waar dingen heen gaan en dan, ja, de energie aanpassen of daarin meebewegen en keuzes ook echt maken gebaseerd op wat hij voelt in die energie. Dat vind ik ook super mooi. En ik, een van de uitzendingen heb ik het daar ook over dat we hebben helder weten, helder zien, helder voelen. En wij weten inmiddels van onze Khalil, daar hebben we ook iemand bij gehad. Het is best een bijzonder kind. De mensen die hem kennen, die beamen dat en die weten dat ook. Spiritueel kind, en absoluut een helder wetend kind. En voor mij is het daarom ook heel belangrijk dat ik weet hoe ik daar, wat het is en hoe ik daarmee om kan gaan. Om zoveel mogelijk goed te doen voor hem. Dus dat wilde ik er nog even aan toevoegen. Samenvattend, ja, ik ervaar absoluut meer rust op dit stuk. Ik ben nog steeds super nieuwsgierig. Ik doe ook wel selectief, maar ik ga wel naar dagen of naar spirituele bijeenkomsten toe om me er verder in te verdiepen. Zo ben ik bij de Rite of the Womb geweest een dag met een shamanistische rituelen rondom het eren van je baarmoeder. Het is een beetje kort door de bocht nu, maar als je daarin geïnteresseerd bent, dan moet je dat maar eens opzoeken. Ik vond het zeer interessant. Ander ding, tot nu toe, ja, echt wel dat ik merk dat ik wel nog meer rust nodig heb en nog meer naar binnen wil keren om goed te doorvoelen op spirituele reizen wat bij mij past. En ik wil ook niet zomaar overal op aanslaan. Ik neem het wel absoluut daarin serieus. Wat kun je nog verwachten de komende afleveringen? Er komen dus weer vijf afleveringen aan. Ik spreek Annemiek Douwe, energetisch coach en nog veel meer. En schrijfster van een aantal hele mooie boeken. 40 aura's onderscheidt zij. Dat heeft ze ook verteld naar een boek met 40 zintuigen. Heel praktisch en zeker ook daarmee toepasbaar in het bedrijfsleven. Ik heb Esther Jansen gesproken, super mooi gesprek. En Esther Jansen doet heel veel lichaamswerk, maar ook omgaan met emoties, omgaan met gedachten vanuit, ja, noem het spiritueel inzicht. Heeft met mij een oefening gedaan die jullie mee kunnen doen in die aflevering. Die vond ik prachtig, daar had ik meteen mooi effect van. Ik ga nog in gesprek met Rianne over human design. Ook een hele mooie tak van sport. Die gaat voor mij de Human Design Profile maken. En ik spreek Floortje Jansen nog. Floortje, ook weer uniek met haar verhaal. En zoals gezegd, er mocht er nog een man zijn die graag in de uitzending wil, dan ben je van harte welkom om je aan te melden. Tot slot, super bedankt voor het luisteren. Ik ben best heel open geweest. Ik vind dit super spannend. Maar aan de andere kant denk ik ook dat het nodig is dat mensen zich uitspreken. En als het niet nodig is, nou, dan heb ik in ieder geval mijn verhaal gedaan. Ik ben van plan om na de volgende 5 afleveringen opnieuw weer een terugblik te geven en een samenvatting en jullie mee te nemen op mijn spirituele reis. In de tussentijd, mocht je hier iets over kwijt willen, mocht je vragen hebben of wil je meer weten over mij of over de podcast, je kunt kijken op iressturgeon.com. Ik heb een redelijk unieke achternaam in Nederland, dus als je googelt op iressturgeon, dan is de eerste 1,5 pagina van mij. Dat vind ik best grappig. En daar vind je ook de Metamorfose podcast. Ik heb voor de podcast ook een aparte website gemaakt, metamorfosepodcast.nl. Daar kun je ook lezen en horen wat ik voor jou kan doen op het gebied van podcasting. En tot zover. Super bedankt voor het luisteren en je interesse. En heel graag tot de volgende keer.